klein verhaaltje van Piekie. Dus Piekie krook het doken van zijn touw. Een helikopter zo grijs van kleur. En dat cadeau komt nooit zoet zien aan. Het kinderspul gooi ik op naar de deur. En 's morgens nog voor op de stond. Het bij de zee en zag ons leven. Laat mensen in een helikopter woont. Al is het maar voor een laatste keer. Kunnen kinderen soms profeten zien, kunnen kinderen in de toekomst zien. Zijn daar zo komen gaan zo onverwacht. Want samen met de cadeauken van die tand. En anders is een pieken het had gedacht. Heel zijn toekomst in de hand. Ik hoor mijn mam en pap en de dag op reis. Of mensen ongeluk is gauw gebeurd. Ze zaten op de snelweg naar Maastricht. De reiziger van sprongen is gescheurd. Kunnen kinderen soms profeten zien, kunnen kinderen in de toekomst zien. De wereldwijde hond ging over kop. En scheurde 100 meter langs de baan. Er was geen oude aan met een slag. Is het op de St. Paul. De luide wagen stonden. En hulp kubbelt die een goed en hoed. En ieder werd doog met wat hij kost. Mijn mama en pap van Pieken waar het doet. Kunnen kinderen soms profeten zien, kunnen kinderen in de toekomst zien. Het was het in de vaarroute wijs. En ik daar wordt duur met bloed betaald. Maar godzijdank is Pieken leefde nog. Een helikopter heeft hem toen gehaald. Het was hoog tijd, want verloven op bloed. Vond dat een transfusie nodig was. De helikopter gewoon moe. En verdween hoe in de lucht met vuilgewas. Kunnen kinderen soms profeten zien, kunnen kinderen in de toekomst zien. De dokter kwam en zag er altijd nog. Je lag er vastgebonden in het verband. En Pieken heeft zijn helikopter goed vast. En geen arbeidsspul goed doet zijn hand. Wat hebben niet voor leven van een kind. Het is geschoen en Pieken zie gebed. Hij wou met een helikopter rond. Die heeft zijn leven op dit dag gered. Kunnen kinderen soms profeten zien,